Want dan natuurlijk terug naar het voorstadium. Want een film ontstaat altijd ergens met een beeld of een gedachte. Hoe ging dat bij deze film? Dat weet ik eigenlijk ook niet. Ik weet wel dat het een soort terugkerend thema is. Dat ik het prettig vind om ideeën uit te werken binnen een soort... Binnen bijvoorbeeld de relatie tussen man en vrouw. Omdat het een soort herkenbaar iets is waar je veel... in kwijt kan en wat een soort mini-wereld op zich is, wat, zeg maar, wat tussen twee mensen gebeurt, kan je ook vertalen naar grotere dingen en daar weet ik minder vanaf. En wat ik zelf altijd, eigenlijk wou ik heel graag een liefdesverhaal maken. Eigenlijk wou ik een hele romantische film maken. En misschien heb ik het soort van omgekeerde gedaan door te kijken als je de liefde op zijn allerslechtst, op het meest verkeerde moment laat zien, kan je dat dan toch samen nog overleven? Kan je, zeg maar, die, als je twee geliefden zo ver uit elkaar houdt, of breekt het dan, of niet? Maar dat weet ik eigenlijk ook niet. Dus dat is dan aan jullie.